wie des de Weg zal dich brengen, wie des de Weg, mir lief kind. Wat leuk dat je weer kijkt naar Wie het is de Windje, een muziekprogramma met muziek uit Limburg. En vandaag hebben we een Limburger puur zang hier bij ons in de hoeve van Moorsel. Want we zijn naar binnen moeten gaan vanwege het weer. Helaas, we hadden geen boete in het mooie Roerdal opnames willen maken. Maar dat komt nog wel een keer. Harry Mures, dag Harry, wie is het met dich? Lang niet meer gezien. Goed, hoi Chris. Ja, Hoi. prima. Ja? Ja, ja. De bus, eigenlijk ook in de coronatijd heb ik gemerkt, nog altijd zeer actief geweest met optreden. Ja, ik heb inderdaad geregeld optredens gedaan in een verpleeghuis en dan hoeskamerconcerten gegeven met bewoners. Zo. En dat was heel leuk om te doen, ja. Ja. Ja, ja. En wat speelt ze dan voor muziek? Engelstalige muziek, want er zijn er ook die wat leuk vinden. Als ze door Country Road speelt, ja, dan kunnen we niet aan op druk van wie ze vroeger gedanst hebben. Mhm. Maar ik speel ook loeiende klokken, Limburgse liedjes. Ja. Een liedje wat heel mooi is om te doen is het dorp van Zonneveld. Ja. Dus, maar ik speel wel echt liedjes wat ik zelf ook heel leuk vind om te spelen. En natuurlijk speel ik er ook eigen liedjes tussendoor, Limburgstalig. Ik wil zeggen, die schrijft ook zelf liedjes. Hè? Ja, ja, Want ja. we hebben ze ook met Ton Engels hebben ze samengewerkt hè? En een soort cursus gehad of workshop gedaan. Ja. En weet je, wat leert ze daar dan als ze daar naartoe gaat? Ja, wat leert ze daar? Als singer-songwriter, wat deed ik? Ik schreef een liedje. En dat was eigenlijk dat ze dachten van ja... Hou de microfoon een klein beetje bieden. Dit is niet echt... Ja, niet bijzonder genoeg. Dat is niet apart. En als ze dan zo'n cursus volgen bij Ton Engels, dan zei hij op een gegeven moment, we doen ons gaat met de tekst, we doen ons net gaat anders met. Wacht eens even, voordat ze dat woord zegt. En speel nu eens een akkoord op die gitaar, wat eigenlijk, wat ze gewoon denkt van, dit kan ik voor zijn levensdagen hier niet spelen. Mhm. En zo'n dingen. En dan komt ze op een gegeven moment hey, dat is wel leuk. Om, Eigenlijk leert ze die grenzen verleggen. ja, dan leert ze een hele hoop leuke dingen erbij. En dat is dan heel grappig. En dan zit ze op een gegeven moment nog een clip te kijken van Rauwenhuizen. Hè, met ik weet niet hoeveel Limburgse muzikanten opgenomen. Ja. En dan komt ze toen in één keer ook weer voorbij. Ja, dat was denk ik wel het mooiste avontuur. Of een van de mooiste dingen wat ik heb metgemaakt. Ja. Bijzondere dingen. Ja, dat was toen met Gebrouwen in Limburg heb ik een stuk gezongen. Ja, dat was echt af. Goed. Dat was mooi. Wie lang ben je eigenlijk al bezig als artiest? Ja, wie lang ben ik? Het komt niet op een week. Nee, ik ben er 58 en ik koop met 18 en 19 een gitaar. En van tevoren heb ik slagwerk gedaan, gedrumd. En toen heb ik het gitaar gespeeld en die het jaren net heb ik er niks aan gedaan. En ik ben eigenlijk weer een jaar of, ik denk toch wel een jaar of 20, 24 geleden weer gaat meer begonnen. Dus dat... Wat geeft zich nu de spas? Wat geeft zich het plezier om dit te doen? Nou, het plezier is sowieso het muziek maken, de ontspanning wat ik daar bij heb. Ik kan een drukke dag hebben, ik kan een heel hoop aan de kop hebben. En als ik me dan bovenop mijn muziekkamer neerzet en ik pak mijn gitaar op een soort en ik ben muziek aan het maken, dan ben ik ook alleen maar muziek aan het maken. Dan heb ik voor de rest, dus het is een heerlijke ontspanning. Ja. En daarbij is het ook heel mooi als ze muziek maakt en de zus dat ze lui daarmee kunt raken, dat lui daarop reageren en die wat dat leuk vinden. Ja. Dat is natuurlijk ook. Ik bedoel, ik zou, het is niks zo leuk voor een artiest als ze op een gegeven moment klaar is met een liedje en dan wordt geklapt. Ja. Ik kan wel zeggen, dat maakt niks uit, maar natuurlijk. Ja, maar dat duist het ook voor. Natuurlijk. Ja, natuurlijk. Dat is mooi om te doen. Ja. Er werd een hele tijd lang ook gezegd van Harry, dat is de Limburgse Neil Young. Daar ben ze wel een groot fan van en daar zingt ze ook geen liedjes van. Ja. Maar dat stempel willen we een beetje vanaf, toch? Of, Ja. De bus op bezoek geweest bij hem, althans bij zijn landgoed, hè? Ik ben inderdaad op de... Maar ja, wie er geschoffeld was, was ook weten. Ja, dat wordt te groot, hè? Ja, dat dacht ik al. Ik heb me gewoon een pleintje metgenomen van zijn landgoed. Oké. Dat heb ik toen nog gedrukt, dus ik heb wel gehad van het... Goed. Ja. We gaan naar dich kijken en luisteren, want muziek maken, dat is het toch het liefste natuurlijk. Dus Harry Mures begeleidt zichzelf ook op gitaar natuurlijk, dat doet er altijd al. En we hebben vandaag heel veel verschillende liedjes. Dus ik hoop dat je blijft kijken
Nou, Wie is de Wind? Hier is Harry Muris. Gewoon niet naar de stad, op zoek naar het kleur. Daar weer ik afgeleid van wat ik toch hoor. Daar stuit ik op de man, een busker te zingen. Schiek op de huur, klink echt niet rot. Ik blijf zelf staan en spek in de pot. Maar ik moet door, ik ben op zoek. Maar ik moet door, ben op zoek naar de blues. Dan schok ik weer, trampel door die stad. Zo lang zoek toch nog nooit gehad. Misschien loop ik wel door, nooit Jensbare nee. Chic om te komen, modern en vlot. Ik koop me geen Gillette spek, ook zien de pot. Dan kijk ik weer, het is echt waar. Dan kijk ik weer, door Hinkse kloot. Point van kleur, fijn van stof, precies op maat, ja alles klopt. Mijn zoektocht is geslaagd, ik ken haar hoe. Mijn zoektocht is geslaagd, ik heb wat ik zocht, ik vond de blues. Ze staan niet hier, maak muziek. Gilletje hoort en blues, de koning te riek. Zit goed in mijn vel en vul mij toe. Zit goed in mijn vel en speel de blues. Zit goed in mijn vel en speel de blues. Ze lopen van Pieterburen naar Maastricht. Richting zie je, weg van het Noorderlicht. Volgt en rood-wit en houdt de beentjes fit. Langs kerken, boerderijen of eenweg. Langs water, door bos of paarse heen. Volgt en rood-wit en houdt de beentjes fit. Geest via rolde, passeert stonden om me. Lips door de Achterhoek bezoek zie voor de Zuid zelf. Laat Millingen aan de rij. Groesbeek, Gennet, de Lipse via Zwolge. Venlo, Zitter, Münster, Geleen, wil ze lopen. Pakt en het Pieterpad. En je weet van wat Oostlijntje had. Volgt en rood-wit en houdt die beentjes fit. Geest via rolde, passeert stonden om me. Lips door de Achterhoek bezoek zie voor de Zuid zelf. Aan Millingen aan de Rij. Groesbeek, Gennet, de Lipse via Zwolge. Venlo, Zitter, Münster, Geleen, wil ze lopen. Pakt en het Pieterpad. En je weet van wat Oostlijntje had. Volgt en rood-wit en houdt die beentjes fit. Ja, volg rood-wit
en houdt die beentjes fit. Dus volg wat wit en houd de beentjes fit. Kieken terug op vorig jaar en een rare tijd. Theater, horeca, deuren toe. Man, wat ging het wie? Alle zangers, niet normaal, op het Pieterpad waren druk. Geboorte en een kleinzoon, het jaar bracht ook geluk. De toekomst, nu wat brunken dus. Veel hebben weer geleerd, kleine weer waarderen, zeker niet verkeerd. En de lockdown en die avondklok, het honger wies op morgen. Het duurde toch wel lang en maakte het volk soms kort. Maar Lucas houdt de moed. Vertrouw erop, het komt weer goed. Corona krijgen weer dit gestopt, de grond weer samen vuur. Dus houd de moed, het komt weer goed, weer gaan ervoor. Vaccinaties liggen klaar, de oudjes gaan weer op. Kappers zijn weer open. Weg met de wilde kop, IC's lopen leeg, kinderen weer in de klas, vakanties, nog even en terug is alles pas. Nog even en terug is alles pas. Dus Lucas, houd de moed. Vertrouw op, ja, het komt weer goed. Corona krijgen dit gestopt, de grond weer samen vuur. Dus houd de moed, het komt weer goed, weer gaan ervoor. Maar Lucas, houd de moed, vertrouw erop, het komt weer goed. Corona krijgen dik gestopt, de grond weer samen vuur. Dus houd de moed, het komt weer goed, weer gaan ervoor. Dus houd de moed, het komt weer goed, weer gaan ervoor. Dus houd de moed, het komt weer goed.
searching for a heart of gold until getting old. I've been to Hollywood, I've been to Redwood, I crossed the ocean for a heart of gold. I've been in my mind, it's such a fine line that's keep me searching for a heart of gold until getting old. That keep me searching for a heart of gold until getting old. That keep me searching for a heart of gold. Keep me searching and I'm growing old. Keep me searching for a heart of gold. I've been mining for a heart of gold. Maybe it's time let the old ways die. Maybe it's time let the old ways die. Take a lot to change a man. Hell, it takes a lot to try. Maybe it's time let the old ways die. Nobody knows what waits for the day. Nobody knows what waits for the day. Some folk just believe in things they've heard, the things they read. Nobody knows what waits for the day. I'm glad I can go back to where I came from. I'm glad those days are gone, gone for good. Take spirits from the past and bring them here. You know I would. No, I would. Nobody speaks to God these days. Nobody speaks to God these days. I like the things he's looking down and laughing other ways. Nobody speaks to God these days. And when I was a child, you tried to fool me. Said the world and it was lost and hell was real. But I've seen hell in Reno, and this world one big all-catering wheel, spinning still. Time let the old ways die. Maybe it's time let the old ways die. Take a lot to change your plans and a train to change your minds. Maybe it's time let the old ways die. Okay, maybe it's time